In alle hoeken en gaten van de harmonie steen ze. De robots die het in elkaar zetten binnen door de squalband. Ze zorgen er alle keer prachtig uit en kennen vanzelfs ook wel wat. Al luisteren je ze misschien net zo goed op goede momenten. Ik doe het soms wel, maar net altijd. En er weer een meet and greet met astronaut André Kuipers. Hij vindt het een prachtig evenement. Techniek is heel iets wichtiger. Robots die gaan een belangrijke rol spelen in de maatschappij. Dat doen ze al. En deze kinderen zullen dat heel gewoon vinden. En hoe meer kinderen we enthousiast krijgen voor de techniek, des te beter het is voor de maatschappij. De band binnen Tiege Grutsk op haar robots, maar met zelfs het wordt nog dwaan. Dat doet de robot nog net. André Kuipers is onder de indruk van de creaties. Erg leuk. Prachtig om te zien. Dus wat dat betreft vond ik het voor mij ook een unieke ervaring.